Dit is de Cuisine Companion van Tefal. Het is een keukenmachine. Hij kan mengen, kneden, kloppen, hakken. Eigenlijk alles wat alle keukenmachines wel kunnen. Maar wat hem bijzonder maakt, is dat hij tegelijkertijd met al deze functies kan verhitten. Tijd voor een test. Wat kun je ermee en wat niet? Eerst maar de harde cijfers. Het apparaat is 1550 watt sterk, waarvan er 550 voor de motor bestemd zijn en de rest is voor het verhitten. Dat verhitten gaat tot 130 graden en de temperatuur is instelbaar in stapjes van 5 graden. Hakken, mengen, kneden doet hij op 12 verschillende snelheden. De inhoud van de kom is 4,5 liter en je krijgt er een aantal hulpstukken bij. Een hakmes, een deeghaak, een van de roerdingetje, een klopper en een stoommandje. Een rasp bestaat wel, maar die moet je er apart bij kopen. Het apparaat heeft een timerfunctie van maximaal 2 uur, maar bij temperaturen boven de 100 graden slechts 1 uur. Mengen, kneden, kloppen en hakken en tegelijkertijd verwarmen dus, dat biedt mogelijkheden. Maar welke? Nou, genoeg volgens Tefal dat er een receptenboekje bijlevert met de titel 1 miljoen menu's. Er staan in totaal weliswaar maar 300 recepten in, maar wel voor elke gang 100. Misschien dat ik zelf geen aardappelsalade zou combineren met een Aziatische stoofpot en een mango chutney toe, maar goed. Met zoveel mogelijkheden is het lastig kiezen wat je precies moet testen. Dus gingen we te raden bij de Wat Eet Ons Facebook volgers en met die input proberen we 5 verschillende bereidingen. Allereerst de sabayon. Dat is een warme wijnsaus. Werkte prima. Vervolgens een risotto. Alle stappen, van de bouillon tot het uitje aanzweten, konden in de Cuisine Companion. Alleen het raspen van de kaas niet. Werd een uitstekende risotto. Een mousseline van knolselderij. Ik maakte een week lang alleen maar knolselderijpureetjes. Verrukkelijk. Een mens moet gewoon zijn eigen vanillevla maken. Hij is hier een beetje te dun, maar dat was mijn eigen schuld. Pulled pork tenslotte. De enige misser van het stel. Het werd best een acceptabele pulled pork. Maar steeds weer die timer 2 uur verder zetten. Was enorm onpraktisch en ronduit irritant. En ik weet natuurlijk, ja, pulled pork moet je op een barbecue maken, etcetera. En zo komen we op de conclusie. De pluspunten. Het is een prima apparaat, zit stevig in elkaar, voelt heel robuust. Hij heeft meer dan voldoende power voor alle taken die je ermee wilt doen. Hij is heel goed schoon te maken, hij kan in de vaatwasser. En tenslotte, je kunt er werkelijk van alles mee. Een minpuntje is dat door de temperatuurinstelling met stappen van 5 graden iets als sous vide koken niet mogelijk is. En de maximale tijdsduur van 1 of 2 uur maakt hem voor pulled pork, slow cooking of bijvoorbeeld het maken van yoghurt niet praktisch. In een eventuele nieuwe editie zou een timer van 5 of bijvoorbeeld 10 uur een zeer welkome verbetering zijn. Maar voor het overige is het een topapparaat dat in deze testperiode voor vrijwel elke maaltijd met succes werd ingezet. Nou, nog eens even spuigen. Oh ja, toch nog één pluspuntje. Het mes is vlijmscherp.